Welkom, goedenavond. Dit is Café De Blauwe Trap hier in Venlo voor het sloetstuk van de Polsbandjesdag 2024. De begeerde Polsbandjes voor de boetezitting volgende week. Weer hier natuurlijk zometeen uitgedeeld. Het uitdeiligheid zometeen die beginnen in de Blauwe Trap. Hoeft niet meer te komen, alle bandjes of de kies van tevoren een soort keertje. Maar die keertjes zijn allemaal vergeven, dus om te voorkomen dat het dan dringen en douwen wordt, werd iedereen oud boete bij het café dat het geen nut heeft om hier naartoe te komen, want alles is vergeven. Maar we zien er dadelijk bij het uitdelen. Kom even kijken met cameraman Raymond. Hij samen live op Facebook en YouTube van L11. Welkom, het is ons vastelovend en we gaan natuurlijk volgende week die boetezitting weer in met 5000 toeschouwers. En vandaag hebben we op tal van plaatsen in de provincie Valkenburg, Echt, Bezel, Geleen en als sloetstuk in Venlo allemaal die polsbandjes uitgedeeld. Raymond mag een beetje deze kant stiekem opkomen en kijken wie het er aan toe gaat. Het comité, het stadscomité BBZ, zei het kloor om zo meteen te beginnen en zoek te zijn, is het startschot nou gegeven. En wat er gebeurt is dat mensen hebben straks een puzzel moeten oplossen, eigenlijk de ganse dagen. En met die oplossing zijn ze het café ingekomen. En op basis van de oplossing van de puzzel hebben ze dan een buntje gekregen. Nou, en daarom gaat het nou heel snel. Die buntjes weer ingeruild voor eerder 2 polsbandjes. Judith Hendricks van het stadscomité deelt de polsbandjes aan de mensen uit. De buntjes weer gecontroleerd. En je ziet dat iedereen top en top verkleed is, omdat hij in Venlo vanavond eigenlijk al in de binnenstad het feest losbarst en de mensen eigenlijk rechtstreeks de stad en gewoon zo meteen verder te vieren. Nee, iedereen is verkleed, nee, iedereen heeft de vastelovenskleder aan. Dat hoef ik niet. We kennen heel even hier achter naar Ivo de Boer. Dit is van Brandbeer. Ivo, goedenavond. Goedenavond, ja, top. Leeft ze nog? Ja, zeker. We waren een fantastische dag weer. Maar echt mooi. Vanaf 's morgens vroeg 9 uur is het volle gas. Leuk om te zien wie die mensen allemaal nog de zoepkool zoeken mee. Maar dat is echt fantastisch. Ja. Hoeveel hebben ze nu uitgedeeld? Uiteindelijk een kleine 2000 hebben we aan iedereen kunnen uitdelen. Dus misschien net te weinig, maar meer hebben we er niet. Want er kunnen toch 5000 man op het plein? Ja, dat klopt. Maar links en rechts zien er nog meer mensen bij L1 het gezondig winnen als het goed is. En links en de trein, hè? Met de trein, de Zoepkool Express. En zo zien ze allemaal verdeeld onder iedereen. Het is toch iedere keer weer een gewild object? Jazeker. Dan wel. Dank je. Goed zo. Nou, dus het werd allemaal volop uitgedeeld door de vrijwilligers zien het allemaal van het stadscomité BBZ. Die Brandbeer en L1 helpen om dit hele project, wat toch ieder jaar weer een uitdaging is, om dit in goede banen te leiden. En het gaat gelukkig rustig. Mensen hebben hun buntje. We zien dus in de wetenschap dat ze hun polsbandjes krijgen. En de hoes maar alleen te gewoon voor 2 polsbandjes. Dus hoes niet per persoon in de riet te staan. Dus we zien natuurlijk zo door de stapel heer in de Blauwe Trap in Venlo. Was ze van voor af aan zus wie het allemaal gaat. En worden mensen dan toch tevreden met dat polsbandjes op paard komt. Bijvoorbeeld deze jong. En wieveel hebben ze er? 2. Zit het toch genoeg? Ja, voor mij en mijn pap. Ja? Dat is goed. Okay, wel verkleien, hè? Heb je ze ook? Ja, ik heb ze ook. Voor wie is de andere? Ja, veel vriendin van mij. Oké. Nou, dan is ze wel een heldin. Dat zeg het voor hem regels. Ja, zeker. Okay. Wat doe je aan volgende week? Dat weet ik nog niet. Een beetje laat wel. We hebben nog. Ja. Diepgaande interviews. Met zware gesprekken kunnen we vandaag niet verwachten. Iedereen is blij. Dit zijn die bunkers eigenlijk die ze als ze de puzzel hebben ze opgelost. En door mij kunnen ze in alle rust in de rie staan. Om natuurlijk te kijken wie ze dan die polsbandje kiest. De meneer met die pet, dat is René van der Putten. Die regelt ook ontzettend veel. Daar is er ook goed in. Even kijken. René. We zien live, wat regelt zich allemaal? Ik moet ervoor zorgen dat we de 2 rieën naar voren kunnen lopen. Dan ga je wat sneller, hè. Dan kun je nog Grieks alweer om in knuggels, hè. Ik heb ze voor geleerd, hè? Ja, af en toe wel, met de vastelovend zeker.
Wel opletten. En dan gooi je nagaat dan leer ze van 's morgens vroeg weer 's avonds laat, hè. Fijn om te huren. Ook René. Kijk, dat is in verschillende rieën. Guusje en Noah hebben gezongen voor ons. Live. Dag. Klaar met zingen. Ja, nou, we moeten dadelijk met verder. Ja, we moeten nog bij de rub. Voor de rest van Limburg, dat is ook een café in Venlo. Ja, sorry, ja, dat is ook een... Maar ik heb in voor het café ook nummers ten gehore gebracht. Ja, wel echt heel leuk. Terwijl de mensen moesten wachten. Ja, ze zongen lekker mee, deden lekker mee, dus... En hoe wilt je van dit interview af? Nee, ga niet! De titel, we hebben De titel druk. drinkt. We moeten door. Jij bent allemaal druk. We vinden het fijn dat je ons Ja, bedankt. Dank je. Goed zo, ik loop nog met rust. Heb je wel polsbandjes? Nee. Ja, volgend jaar. Maar niet doet. Ja. Goed zo. Nou, Guusje. Nee, ook dat huur ze, dat sorry huur ze nog wel. Ja, sorry. Allemaal live. Wat je niet doet. Ja, sorry hè. Ze hebben gezongen. Op iedere locatie heeft het stadscomité gezorgd voor wat live muziek. En wat artiesten. Oordelen van de polsbandjes ga je nog altijd verder. 2, 3 rieën. Alles verdeeld om het zo snel mogelijk te doen. Frank Jacobs is de voorzitter van het stadscomité BBZ. Frank, iedereen een fijne dag gehad. Ja, fantastisch. Gans Limburg heeft genoten vandaag op de diverse plaatsen waar we geweest zijn. En hartstikke tof om de enthousiaste mensen te zien die volgende week weer heel terugkomen naar de Zoepkool natuurlijk. Maar ook vooral fantastisch om zelf vandaag met de vrijwilligers op pad te zien en er gezellig een dag van te maken. Dat begon in Valkenburg. Dat begon vanmorgen in Valkenburg, ja precies. Om 6 uur hè? Nou, we zitten om 8 uur in de bus, de tunnels waren dicht vandaag. Proficiat. Precies. Dus, maar we hebben het allemaal gered. Dus, En wat voor mensen komen er dan zo 's morgens vroeg op af? Zijn dat echte mensen die vooraan staan? Ja, dus is wel ook echt dezelfde gezichten. Mensen die er gewoon ieder jaar zien. En het is fantastisch mooi om ze weer te zien. Je kunt ze in Valkenburg binnenlopen. Hey, hallo, Frank, hey. Ja, dat is hartstikke mooi. Ja, maar steeds dezelfde komen, waarom sursen die dan niet een bandje op? Ja, maar mensen vinden deze dag ook fantastisch. Ze vinden het hartstikke leuk, de opdrachten zijn hartstikke leuk. Ja, daar moest er wel wat voor doen, Tom. Ja, oké. Maar het is een beetje, ik speel hier de advocaat van de duivel af en toe. Zeker met zo'n brug op. Nee, dat snap ik. Steeds te goed trouwens. Nee, maar... Het systeem klopt, het werkt zo, dit is wie het moet lopen. Ja, zeker. We blijven natuurlijk voor niks, voor lauw in de Venlose binnenstad het feestje organiseren. En we vinden natuurlijk dat iedereen de kans en de mogelijkheid moet hebben om er ook bij te zien. En ieder jaar dezelfde 5000 mensen. Zo werkt het ook niet. Ja. En dan wil ze natuurlijk niet, wat ik in het verleden heb meegemaakt, wat doodpartieën en wat ruzies en gescheld. En ik was ooit in een café door, wordt een compleet raam eruit geheft. Maar dat is allemaal niet meer. Dat is gelukkig niet meer zo. We hebben er gelukkig knappe koppen voor die erover nadenken. Wie kunnen we dit allemaal in goede banen leiden? En dat is wederom vandaag weer geluk. En ik ga er ook helemaal van uit dat dat volgende week goed komt. Ja, want het gaat om volgende week. Wat staat er allemaal klaar? Kunt ze het in een minuut samenvatten? En een hele hoop joeks. Hoeveel podia? 8 podia door gans Venlo. Waarvan 6 buitenpodia en 2 binnenpodia. Waar echt honderden artiesten uit Venlo en omstreken liedjes komen zingen of een kunstje komen doen, om het zo maar te zeggen. Dus nieuwe bands die we al jaren kennen. Dat is het mooie, ook het vernieuwen van en een podium geven aan de jonge lui. Het Pinkpop van het noorden. Ja, zo is dat wel kunnen zien. Een Pinkpop, ook van de Vasteloven. Ja, precies. Niet de muziek natuurlijk, normaal op Pinkpop. Maar qua organisatie komt je misschien in de buurt. Ik kan toch wel zeggen, denk ik, dat daar, ik heb gewoon aardig wat bij kijken. En we doen het allemaal heel erg geer. En dat is ook... Dat is een pilsje. Fantastisch. We willen dat boetebeeld geven natuurlijk. Proost. Dankjewel. Dankjewel jongens, op een topdag.
We hebben genoten vandaag. Frank Jacobs is net de voorzitter van het stadscomité BBZ. Live vanuit de Blauwtrap in Venlo. Ik denk dat er geen polsbandjes meer weer uitgedeeld. De rest van het bestuur proost ook bij de vrijwilligers die een enorm groot festival op de been zetten volgende week. Met zo'n tegen de 25.000 toeschouwers in de ganse binnenstad. Toch komt nog eens met polsbandjes. Kijk, die heeft nog een bunkje in alle rust. Die hebben lekker gewacht achter een café met een pilsje erbij. En kunnen zich gewoon verkleien voor volgende week. Daarmee sluiten we langzaam maar zeker af. Hier in Venlo bij de Blauwtrap worden de laatste bandjes weer uitgedeeld. We hebben het keer gedaan vandaag met het stadscomité, met brandweer en met L1. En we zien ons volgende week in de Zoepkool, de Oude Meert in Venlo. Bij de 34e brandweer boetegoede boetezitting. We beginnen om 11 uur. Je mag alvast wat eerder komen om warm te draaien bij ons op het plein. Wie volgende week en groetjes vanuit de binnenstad van Venlo.